Hoi. Wat is dat nou weer voor zijn gekijk? Ze hebben wel gewonnen. Hey, Mr. Pizza, welkom terug. De allereerste. Ik ben bang. Oh, fuck my life. De allereerste is Sriracha. Proost. Ik heb mijn prullenbak nog niet gepakt. Wacht even. Auw, wacht. Ik deed mijn tanden schrapen. Maar deze is heel erg pittig, jongens. Ik krijg tranen ogen van. Ik durf de rest. Nee, ik eet dus nooit pittig eten. Ik heb wel lang gekauwd. Wat ik alleen moet doen. Is. Ik ga hem echt niet doorslikken. Dat ga ik echt niet doen. Dat heb ik vanaf het begin al gezegd. Niet doorslikken. Ik moet ook aan deze kant kauwen. Ik doe die kant, dan die kant, dan die kant. Want ik doe altijd mijn eten kauwen aan één kant. Omdat ik dat niet aan kan. Want ik ga echt niet spugen op stream. We doen voorzichtig met de melk. Zo lang mogelijk vooruit. Oké. Okay. Ja, maar kijk. Ik ga niet luisteren aan jongens die zeggen slikken. Moet je nooit doen. Je moet altijd doen wat je zelf wil. Oké. Okay. Dat was nummer 1. Er was niet veel meer van over. Want dat gebeurt er als er speeksel bij komt in aan het kauwen. Maar ik voel hem wel. Maar nu ik hem uitgespuugd heb, minder. Ook lekker charmant zo met die prullenbak in het beeld. Ik doe mijn microfoon wel iets omhoog, oké? Okay? Dan. Ik voel hem. Ik voel hem aan mijn tong. En ik voel het precies achteraan mijn tong, weet je wel? Waar je slikt. Om te spoelen. Ik heb de eerste overleefd. Maar nu gaat het wel weer. Maar als dit al zo was. No way. Of heb ik dan niet toevallig die habanero en die dingen door elkaar gehaald? Dat zou wel lachen zijn. Hoe is dit zo heet? Hoe is dit zo heet al? De groene. De habanero. Nee, de jalapeno. Probeer hem te pletten. Oh, die ruikt wel lekker zoet. Wij Hollanders kunnen nergens tegen. Hij ruikt lekker zoet. Hij moet aan die kant, hè? Oké, nou proef ik hem. Oh, ik heb een stukje doorgeslikt. Wacht. Maar ik vind hem niet zo lekker. Ik kan zo lelijk kijken. Maar dan proef je hem wel meer. Als je hem eenmaal doorslikt. Waarom? Ik proefde hem pas. Gadverdamme. Dankjewel voor je follow. Ja, rustig aan met die melk. Straks. Haal ik het niet eens met deze melk. Als ik hem uit had geslikt, dan had ik hem waarschijnlijk... Wacht even. Die melk is niet meer ijskoud. Dat is jammer. Die water is niet meer ijskoud. Ik had toch inderdaad een grote pak melk moeten doen. Praten maakt het echt erger. Dat komt zeker omdat er dan allemaal lucht bij komt. Had ik dit dan niet gewoon pas veel later moeten doen? Straks kan ik niet meer praten de rest van de stream. Ik zit nog niet te zweten.
Dus dat valt mee. Mijn tong doet een beetje pijn. Dit pak was koud, toch? Nee, ook niet meer. Lekker zoenen met mijn melk. Nee, dat werkt niet meer. Ik ga straks inderdaad wel ijs uit de vriezer pakken. Uit de vriezer. Of brood eten. Helpt brood? Ik hou van brood. I die, we die so fast. Oh, huh? We hebben gewonnen. Hoe dan? Hoe dan? Nog eentje? Nice, nice, nice. Kijk, dat zijn de getallen die je wil zien. Maar, zijn jullie klaar voor de aankondiging van de samenwerking? Zijn jullie klaar voor mijn partner bekendmaking? Ik ben er zelf echt reet enthousiast over. Nee. Zullen we het gewoon doen, jongens? En vanaf nu, partner van Redux Gaming. Echt super tof. En ik heb een aanvraag gestuurd voor het partnerprogramma en ik ben goedgekeurd. Ze zien potentie in mijn stream om cross-promotie te doen en affiliate en samen te werken. En daar zit potentie in. Casper het spookje. Ja, maar echt, ik snap het niet. Oh, dat kan wel. Oh, nou bleef hij op rol. Never mind. Het is tijd om naar die andere kamer te gaan met mijn hele setup. We gaan eerst proosten. Ik wil eerst met jullie proosten op mijn verjaardag, jongens. Want dat moet ook. Daar moet afleiden vandaag. Ik ben heel erg bang dat ik dit straks over me heen ga gooien of zo. Zijpen, zijpen, zijpen. In plaats van wijnen, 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 wijnen. Gaan we... Lief, want zuipen, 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 zuipen. Een kleine verjaardagsproost. Dank jullie wel dat jullie het afgelopen jaar zo ontzettend veel beter hebben gemaakt. En het is echt een rukjaar geweest, als ik eerlijk ben. Er zaten geen mooie momenten in 2020 op het uitgeven van Slashwerk na. En uiteindelijk beginnen met streamen op 19 april. En dit jaar hebben jullie gewoon zoveel beter gemaakt. Dus dank jullie wel voor jullie gezelligheid, voor alles. Al het geld dat jullie hier spenderen. Maar ook alle uren die jullie hier spenderen. Ik zei 2020. Zei ik dat nou echt? 2021. Ik ben er maar een ander weer. Oepie. Ik ben nou al dronken. Laten we maar gauw proosten, jongens. Dank jullie wel voor alles dit jaar. Een tijd om naar 2022 te gaan. Nee, of naar een kwart eeuw. Volgend jaar november. Proost.